E il lifestyle di Biba gosto un tiki masi lo che nos ting, da resaltata me den differente campagna, differente offerte e servizi tambe. Lo che potete riparata con den ture vida occupata con nos ting, nos tu che paracchieto e alla rosea. E io questa filosofia è nata bin back dello che mi mostrava ora qui. E demanda di cliente è sommamente importante para Enia. Per esse motivo, a reconsiderar het sistema di pago. Nou, wij merken bij steeds meer klanten van ons dat het erg lastig is om al hun verzekeringspremies voor het hele jaar op één moment te moeten betalen. Het gaat vaak om forse bedragen en dat men voor het kunnen beheren van het budget, dat men liever dat toch gespreid betaalt. 1 keer per maand of 1 keer per kwartaal. Dat was tot nu toe eigenlijk best wel lastig. Alleen wij hebben dus een oplossing daarvoor gevonden en wij kunnen nu dus ook onze klanten die dat willen, onder bepaalde voorwaarden, kunnen wij een gespreide premiebetaling over het jaar aanbieden. Dus wij denken daarmee tegemoet te komen aan toch veel wensen van klanten die behoefte hebben en die er ook regelmatig om gevraagd hebben. En waar wij kunnen, willen we graag klanten dus toch een betere service bieden. En we hebben gemerkt dat dit een van de belangrijkste topics was bij klanten als het ging om een verbetering van de service die we als Enia konden gaan bieden. En dat hebben we gelukkig weten te realiseren. Kawasaki, Enia também quer introduzir seu serviço online. Mensen moeten vaak naar kantoor komen om een schade te melden die vaak een simpele schade is of een eenvoudige schade. En we hebben voor een aantal producten hebben wij dus gemeend om de klant de faciliteit te bieden, de service te bieden, dat men ook online zijn schade kan melden. Dat betekent dat men niet naar kantoor hoeft te komen. Ze hoeven niet te wachten voordat ze aan de beurt zijn om geholpen te worden. Dus de eerste melding van een schade kan op dat moment online. En dan moet je denken aan de melding van een schade aan de auto, een brandschade, een reisverzekeringsschade. Dus eigenlijk van een aantal simpele producten waar toch regelmatig wel wat schades vallen, maar niet echt vaak hele grote schades. Dat we daar die service dan ook online kunnen bieden. En dat is voor de klant alleen maar gemakkelijker. Es más, a website aqui da forma para guiar facilmente, passo a passo, cada serviço que te wordt oferecido. Wij hebben daarvoor op de Enia website, www.enia.com, hebben wij dus daar alle informatie staan. Daar kunnen mensen ook heel eenvoudig opzoeken van waar kan ik een schadeclaim indienen. Het is een kwestie van de juiste knop met de cursor indrukken. En dan wordt u helemaal door middel van een stuk tekst ook begeleid. En wat moet u allemaal doen om op de juiste manier de schade zo volledig mogelijk bij Enia te melden. Dus onze website is daarvoor de ingang om zowel online verzekeringen af te sluiten, maar ook om schades te melden. Serando Enia que com obvio agradecimento, Enia quer compartilhar palavra de dank na nossa comunidade. Ja, natuurlijk willen we op dit moment in het jaar al onze klanten van Enia op Aruba hartelijk danken voor het klant zijn van Enia en de prettige wijze waarop we met elkaar hebben mogen samenwerken. Het zal niet altijd even gemakkelijk zijn geweest. Verzekeringen blijft een beetje lastig, blijft moeilijk. Maar wij doen ons best om iedereen te kunnen helpen daar waar nodig. En daar hebben we soms ook de hulp van onze klanten bij nodig. En daar willen we ze allemaal hartelijk voor danken. In ieder geval hele prettige kerstdagen toewensen. Voorzichtig aandoen met drank en met vuurwerk. En hopen we op een net zo'n goed en succesvol jaar in 2015.